up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang, Lukumang, Nana Saba yo koromo we wato wispo def mama sernang. Anyung susrana se bari odi. E kari kon Archie en Luku de prespartori we. Sobu so we baro di Noordgogo mit Zuid-Oostgogo mit West wispe def mama sernang. Want sepsa evino de op de hoogte. In oyere en undis va programma di so meki yere want wa lof de man. Die bij dat ze ukom play deze play dat die bij leggen uit die wat er voerde mo voor de tron todo en mi ja sang abrarut ja maar zeg ik mooi takken mooi de tron todo werkelijk de tron todo maar voor zo bijzonder dan wat bardes maar ordinatie de diaspora alla sernama se de natrasie uruva programma disi de meeste weet je de sang priswa de sande en maar zeg ik takikba de mana fesi sabe leg uit. Nou, eigenlijk, op de mofo. Maar het is playlijk dat todo. Dat wordt er voor in de mofo. De tak nou, want im kom op toch? Im kom op nou, leg af uit dat. Dis ube tak fosi, en usi asref sanepsa. Anders maar zeggen. Aso asanepsa, en we begin shorty de, taki a ede missie disi. Nou, een gevaarlijk soort vrouw. Zo maar neba. A president van Kondere. Dat moet je ons hebben. Na ede missie. Oké. Zo. Jere. Me bigi zo. Anomus play politiek nanga a gasprei story. Anomu doen. Amus koteja volk. Lek awansan sa tegen de journalist na vorige regering. Mijn collega a volk uit. Voor zijn de vorige regering doet dat hij, omdat subsidie is af. We pura subsidie vinden, dat hij doet. Isabi toch, in een consort vinga tapusma, dat want taki anomie, isabi toch. En je geeft ook aan dat mino waard. Dat mino man doen. Dus dat hij want des mij bari. En sading, tafosi tijdens Santoki regering Brunswijk, door bij char vakbond kon instelling. De beheer die vakbondsleider bij die persconferentie, dan vakbondsleider bij Dudisi en mek bericht voor Senji pers dat de wantaki over want gasprijs op de koerscompensatie, want me kon na koers en brarut. Ja, dus dat meent ook de bepaalde radiostations revi. De man die belonga de camera, astrati, die dena die in de here de moro. De netak noti, de samasar gambo taki. Ibab de mannen vakbond, alle de mannen die bekan op. Je ziet dat ook toe. Brandstof gwalog toe. Akkoers e gwalog toe. Wakti. No, maar net ook niks. Nee, akkoers dan aan vakantie. Dan aan vakantie. Ja, nadat a minister voor Financiën taki toch. Atak na vakantieperiode. Dus isabe dan aan vakantie dan na vrij toch. Dan ben je vrij buiten, dus dat koers het doet sawani. Ja, dus dat koers dan aan vakantie. En dan sang afvolk die we met bari. Ja. De maat met taki. Ja. Afvolk sabe met bari. We volgen sanati. En me tak wan san mazargango. PU be leg bepaalde sa uit, want moratorium heeft taki. Ja. PB leg bepaalde tor uit. Tidena die, ik kon leg afvolk uit dat jere no, ik ben de tegen. Ik ben er tegen. Ja. Maar no, je go mee. Omdat in haar beleid, u pietje seref kawan lekwan pachi karta. Isabito, de shuffle toch. Aplek batok de pietje kokoti. Isabito, ino sap sanda ino sap fasan de. Dus no wa beleid dis just wan ala tria supu dina watera. Adechi im suka meti. Fifena ini. Je verstaan geen soep meer is een yorka soepo. Ja, maar er gaan gewoon sang af de man bij de tegen. De man die bij me kiep bari. Alles er naman sabe de tegen santoki. Tegen via pi. Beleg altijd uit friends en family. Kan je matitor bezig. Wat heb je pasande? Matitori bezig. Dan vraag hoe ze af. Tidena de.
Fa waka. Mhm. Nee, de man dat ik moet aan een planeet kom. Oh. De man dat no serna mara. En dan matito. Ano mati, ano familie, ano noti. Want dat temis koif boy want wat tak ni ker tori. Muso. Dat temis koif boy ni keri de yere taki adrik toro di de man pot dape. Masara Elias. Zij sap fa man dati. Wel, moet ik eerlijk. De schrijfman die zei Elias. Ja. Bij de minister van Volksgezondheid. Juist. Dan, die essentie eigenlijk niet ontdekken aan man die abaganatori, toch? Ja. Toch? Amana die We gaan hem even opvoeden. Nee, we tegen aan man, bepalen ze samen met Ja. Tidina die, dat we hier samen leggen. Ja. Wat allemaal bij bekritiseer, meneer Elias. Ja. Dat hier nou, deze man is geen NDP'er eigenlijk. Ja. Allemaal free vlog toe kan grond, dan moet ik positie, dan allemaal leggen toe dat samen het doet. Wakti. Die NDP, dat weet ik. Ja, dat amantaki. Oké. Dus in feite, if me go aftap samen etaki, Ja. om een positie in het land te krijgen, wie jaba kennis. Als je geen NDP'er bent, Ja. dan heb je een positie. Nee, niet gezegd. Oh. Maar Elias, weet je hoe Elias story? Elias bedrijf minister, die Ja. heeft een dochter. Ja. Want Jogi, weet je, dat is een parlement. Ja. We gaan toch of zo? Ja. En op zo we go. We gaan. Want dat is de missie doen. Ja. Die sabi, een dokter bestuderen naar buitenland, toch? Ja. Dan een heer studie, Ja. toch? Ja. A regeren we pajasma. Ja, Joko. Ja. Als maar bij Karkon, taki. Ja, klinische chemicus aan bestuderen. Ja. Dan, de man best paja studeren. Ja. De man make overeenkomst ook dat je het teken sernang. Je kiest som in euro. Ik raad het ook. Dan, je begrijpt dat je een hele groep voor sernang naar de maat bekritiseren door dat. Ja. Dat je nou. Zou je zitten idee? Ja. Als missie zei dat je. De missie. Of dat, als een friends and family. Ja. Friends and family. Dus allemaal die naar race toe toch. Oh, maar wakti. Abe solliciteer. Want meer ben solliciteer toch. Hier is een team als er gambo. Hier nog een boven katakasanati. Oh. Dus alle de sollicitanten, samen de man schrijven dat we een tek deel in het tori. Ja. Ik kan solliciteren. Dan heb mijn file, dan heb ik review. Ja. Dan heb mijn file, normaal je file in een filekast toch. Ja. Nu je moet in een computer toch. Ja. Nu heb mijn file in een prullenbak. No, dat is mijn poten. Mijn trouwen. De dat lijken huis. Ja, ergens de mijn trouwen. Maar, friends and family. En daarom weet ik hier, een volk sabe bekritiseren. Een vorige regering, tweede man beleggen naar friends and family. Luko zou te kunnen. Ja. Luko zou te kunnen. Schrijf man en denatori. Ja. Maar ko archi a klep voor masara parmeser. Ja. Pe amanda beleggen over een dead body nanga disanga dati. Archi maluku man ko archen. Over het migratie- en buitenlands beleid hebben we u niet gehoord. Terwijl Guyana ons structureel schoffeert, neemt u geen concrete stappen met betrekking tot het Tigri-gebied. Onze landkaart, de brug over de Quarantijnrivier, etc. heb ik concrete voorstellen gedaan en de regering gaat helemaal niet op. Kijk hoe ver Guyana is gegaan. Laten we dat duidelijk stellen. Kijk hoe ver Guyana is gegaan. Om het Tigri-gebied op te nemen op hun eigen kaart en te presenteren. Ja, aan belangrijke instituten. Geen woord van onze regering. Dat stoort mij enorm, voorzitter. En laat de Guyanese regering, laat de wereld weten, dat er eventueel, en ik zie het niet komen, eventueel wanneer de brug komt, zal de NDP-regering daar korte metten mee maken. Laat het duidelijk zijn, ja, dat wij dat soort zaken niet zullen voortzetten. De investeerders en de mensen zijn bij deze gewaarschuwd wanneer de NDP-regering komt, dat we dit soort projecten nooit zullen continueren, voorzitter. Zo, dat doe je. Dan sami verstaan. Ja. Dan wan taki. Dus a president nanga fugayana nanga edemisief sernang. Want dat somme karen. A edemisief sernang. Da edemisief sernang tron pusi. Ja, no? Ja. Serieus? Nee, want a tigrif Guyana.
Ide ka zomaar de mijn kara pres dat pe tigri. A tigri v Guyana. Leg uit taka broodje kong. Ja, no? En dat pussy tak ja. Maar dat pe parmeser de dan. Eh? Parmeser takkie toch. NDP, wij gaan niet mee. Ja. Dat maar takkie toch. Dat clip sorry toch. Dat pama de no. Jere ja. If je na beleid. Nee. De man bete je Brunswijk beta ka kautere. Ori. Het is aan kautere. Is na pus ora tigritere. Oh ja. Maar jere no. Maar sergamo. Te yuta kwa sani toch. Dan unu e draai de clip di baka toch. Ja. Moro wabi. Moro de? Wat draai je GDS maar. Pures maar. Si dat sade maar beleg uit. En sade maar leg uit. No. Ja. Toch? Dan me vraag me schreef af. Te luka clip schreef. Dat is die van je leg uit. Eigenlijk in vrede gewoon naar zo'n podium no. Nee. Aman om vrede. Is op samen. Aman jumpo go in on watera on favor. They make watera go in mo for the Toronto do. Dak bataki. Dan e tak. Ni mama ni sulok taki toch. Aman disi. Parmeser. Ja. E tak marak. E Maar die naam zegt al veel. Hij is een misser. Oké. Dus zo is dat hoor. Hij is een misser. Hij is een misser. Dus in principe gewoon af tak over allemaal. Mi grandma botaki je tak los en vast. Ja. Verstand. Omdat hij potaki, dat je leg uit. Ja. Dat je verstand taki. Ja, maar serga boyere no. Als er parmeser om je aan bodo rangen. Ja. Isap op een gegeven moment een korpschef. Ja. Auruang. Parmeser be de oma takere no amane deug. Amam bue. Want skoutu. Want jere jaso. Te wansane go verkeerd. Julek basi. Je zet die beleid. Maar van skoutu vindt dat mim fufuru. Mim teki. Of mim go do wansani. Ne at senera. Look if want dagu go nyawa morserei. Ane basi senera. Nee. Na atijeng tak mim nyama morserei. En so imsha tordisi. Ma masara parmeser be suku wan titif be naka poti korf chef. Da fentaki disan lasi na korf chef. Dus na korf chef di bede. Masara Isaac. Na ete des kutu taku tek desan. Oké, maar nou een probleem die baka na Keizerstraat. Een probleem die Keizerstraat baka. Den pura korf chef disi. Dus met andere woorden. Hier no parmeser. Dem gona. Eigenlijk, hij vrede gewoon dan baka begin barrière. Nee, maar kan go fluisteren aan minister van Justitie. Oké, wat ik had tegen minister dat hier een waar niemand korpschef. Nog erbij. Dat moest go toe. Ja. Je begrijpt toch? Ja. Maar nee, ik zei dat na school te doen. Ja. Korpschef. Nee. Maar het is een organisatie toch? Ja. Je hebt allemaal onder controle. Je hebt ook rotte appels in dat ding. Natuurlijk, de amanat heb je poer. Ja. Ik raad toch? Maar een korpschef. Maar wat ben je hier zo? A korpschef, die moet weg, die moet. No, go to Lassie, money Lassie. Ja. Keizerstraat, alles aan verdwijnen. Ja. Dat pe parmeser de. Zijn advies voor parmeser. No, dat moet je sabi. Advies. Advies ver. Nee, no, man. Advisera, maar dat is wat bij die terrein share. Ja, no? Ja, maar Osaka in no. Oh. Met wat er voeren mo voor. Dak bataki. Ook dus eigenlijk, nou, jara maar mooi naar parlement. Om nele sangan nana bepsa de man shaman. Oh ja? Ja. Oh? Ja. Bataki. Oké. Maar jij nog. Kan maar kan toch ook voor de DC, joh. Hij vindt dat toch 10 districten. 10 districten, ja? Om een DC. 21. Nee, want Shak actie me asan dati. Want Shak taka be sollicitair voor tron DC. Serieus? Ja, Shak taki. Mi want tron DC, want mi sabadi sterk. Dat gebied veel. Want dat 21 jaar. 21. Dat gebied toch. Dus 10 district de. Ja. 21 DC. Ja. Dus wacht die. Vader man, om de beurt de mij roelen. Leg me uit. Nee, jere no. Dit is niet zo als aan de. Dus bijvoorbeeld Paratok. Ai. Dat je hebt 4 kinderen. Is ook Paratok? Ja. Republiek, zijn het toch? Ja. Sandré. Ja. Dat is zo dat maar praat je toch. Dus, apis die staat view. Ja. Apis dat naar wat er 21 dit ook. Zo, maar jere, Archie. Asan mooi. Dus our parlement de maar op dape. Ja toch. Dus na ROS. Ja. Regionale ontwikkeling. Ja. Dat we parlement daar regionale ontwikkeling. Want dat is zo'n kareng. Dat lijkt van assembleelid. No one demoro taki bij de speciaal die para.
Nou, adesso tak idee van herkonderen. Trouwens, zo was het. Maar je werd een para gekozen, bijvoorbeeld. Maar dan nou, een parlement, dus para abu een parlement, Nikera een parlement, alle de 10 districten parlement dat de mij praten over 21 commissarissen. Can you imagine? Maar ik begreep, Mazar Gambo. Una monigba. Dat belastingsensie voor Ja. op bij 21. Ja. 21 commissaris. De vraag is er wat. Sadema het doe. 21. Mi hargi een gesprek las. Maar ik weet niet eens wat daar gebeurt. Maar sabi. Maar nou jerete. Ano yerete? No, dat is commissaris. Ama commissaris. Ja, maar nou sabi. Jere no, je hebt sierpaarden en werkpaarden. En friends. En family. Friends en family. Ja. Dus die man creëren ons aan niet. Ja. In feite, koutaka sanso. Want om go onderzoek de Sanjara Brotherhood, Ja. want om shak takum onderzoek, dat lena tegen me toe. Takum go luku ek vakbondsleider no dina friends en family sani. Ja. Want no de zwijgen alle talen. Ja. Want die er nou, als ik me nou begreep, toch, minister leg uit dat je nou, if you bent DC ba, Ja. je bent DC voor je hele leven. Ja. Is dat toch? Ja. Dus in principe bepalen man de euro DC. Ja. De man DC daar. Ja. En de man is aan monete. De man is Dus if monete. je de DC staat in zijn naam. Ja. Apsa se nou zere, sa follow op zijn naam binnen. Apsa deana. Apsa met tegi. Apsa de maf deana. Met tegi, apsa la mana. So ma yere jaso. Wansan no man word, mi no man word weesang on pistori. Isabi to. Die, want takasani, want des man verstang, want niles actie mi. Ja. A druk me op het hart, tak Mazar Gambo, yung actie asan disi. I verstang. Want a edemisi, is koif alasan je a vorige regering. Ja. Zo. We was koif jembaka. I verstang. Jere, die junanga Mazar Bouterse en consorten. We draag abara. Omeni a import dekken bede. 3 wiki. 3 wiki. Ja. Die Mazara san toki nanga Brunswijk draag over. En men neemt de man dat kwalijk jara Brunswijk aan het sommen. Tak de orde mo fota e de missie e tak de lau. Isabito. Ome mo a bedrag over. En Bouters dat in. Nee, bout dat een sabbat 3 wiki. 3 wiki. Maar die san toki draag over. Sebi moet ook. Sebi mo. Ja, sebi moet. I verstaan. Da sebi mo dati. Sanchara sebi mo na door a prudent beleid. Ja. Ja, Ja. de man beheerst crisis. Ja. De man zet alasani. Dus judico techno, dan moet je toch eerlijk zijn en zeggen, luister nou, ik ga op dezelfde voet mee bij bekritiseren sani, maar ik heb berouw van mijn zonde, dat me bij tak lauw, want je hoort niemand meer wat zeggen. Mazar Gambo. De man is hier. Tegen mij tak, ja, me architect toch? Dus you die op verstand, Ja, Lucas tegen mij tak de tak no, disa loloto de mij taki. Omdat mekaar was aan zijn bebe takik ba. ja, Masara Rusland, ja, gua binnenland. ja, Daar man die bezig aan solar dape. ja, Zonnepanie. ja, Dan man op een dape na die dorpu. ja, Dan mij leg uit hoe dat je dan in bij de minister toe. ja, Bij de minister toe. ja, A plannen bij de duen baka. Maar je kan, ik zei taki, je kan de hele takiëren. De vorige regering, Chan naar Brunswijk, ja. kon naar solar. En wacht. Ja. Me koti mo fo. Ja. Aman ine takasan. Ja. Ama bem taki. Chananga Brunswijk via India. Ja. De man be de bezig gaan aan solar project. Ja. Voor zorgen dat binnenland abi elektriciteit. Ja. Maar milowe, Ja. dan liep de man in de stee. En die de me kost dat tak lei. Dat in taki. Dus dat die. Maar gewoon het feit dat dan tak bij de minister 20 jaar geleden. Ja. En natuurlijk ook een bij de. Ja. Dat ik bij papa planning voor dwing. Terwijl ik dat de man dwing, toch? En kan de misako door. Nee, de eerlijk. Weer Wel eerlijkheid, toch? Masara Rusland leren ja. If me, Masara Gambo, mi pabe de wa koning bo de wa prins. Dat die toch. Ja toch. Dus alle de toer dat die, wat je tak eerlijkheid. De man de eerlijk man. De mij proberen ahora volk als potu. Juist. Si sepsa. Friends and family Masara Gambo tegen.
A volkssysteem die de man zie, moest luku, saremai do. Alla de ouro mati san is het kombaga. Alla de man. Allemaal. Tera wan besmet. Ja. Ja, want to onbesmet de dat no do ete. Ja. Do later. Ja. De no do ete, No. maar de besmet en de besmet wan. Nee. Here no. Wie met pek omgaat. Ja. Wat ermee besmet. Ja. Dus dat de man dat ook de opleiden voor leer van dem teki. Je verstaan? Ja, want if je luku schreef, je luku de voorzien de met een commissie. Tjan met een commissie controleer. Ja. Dan moet ik ja, dan mathematische. Zade maar ze doen, dan maak ik aan de want je veranderen niet, toch? Ja. Raad van toezicht, Ja. quick scan. Ja. Maar als zo mathematische Zo matisani. Ja, toch? En daarom ik me tegen jou. We onderzoeken aan fin. Ja. Een vakbondsleider no de quick scan aan de sani. Ja. Want je hoort ze niet. Nee. Vagasbon prijs sani. Ino jere no want dat kan gewoon verklaren dat Nee. a koers is sani igual toe. Ja. Want tanga is dem saptaka euro 45. Ja, no? Ja. Serieus. Adala 39. Pede journalist de sabe gastrati. Huh? Doe interviews, maar pede man dat de. Maar de vakbondsleider de zoeken koerscompensatie. Ja. Peden de. Ja, maar misabi, maar sergan, dat misabi, maar je bab man die gastrati go interview, man nga. Isap talk de man. Ja, ega na sa ba yonkoromo. De Ja, disi dati. Ama bakana. Bakana. Beleg uit toch. Amaf bakana woyo. Ay. Ja. De man be gastrati, pede man dat de. Ama na volk more, is geen volk meer. Ga kijken. Ama na volk. Isi pede mai ukutok. Ay. Te saramaka. Na terens. Ay. De mai jompo da pe te kuatara. Oh, na der ton todo. Na bigi todo. Biji todo. De man het ook niks. Dus hij gewoon leg me uit. Je begrijpt dat in een regering, NDP op 17 toch? Ja. De rest, op een gegeven moment dan maar 34. Alle deze zijn NDP doen, Prins en familie, de bepaalde zaken. Maar nee, dit drama, de moet er tot toe. Nee, jere Rest. ja. Nee, in verstasani. Nooit ishi. Te borko wa awari nesi. De shama awari. Ai. Anga ala de pchi long teng. Na sanda talk dus je moet meegaan. Ja, no? Pa mego ego. Maar die wil leggen volk uit dat de moment scherp, de look de toren scherp. Meneer, wist ook op mij naar A17, toch weer dan dat die. Isap sana sani. Ai. Bon voor of de man denkt dat go regeer. Alekte suku wang vrouw. Oh ja? Of je een poer een vrouw. Of een man anu. De verteren walo sprookjes. Walo analyse story anga de san dati. Fietjes sa vrouw. Ja. Dat de man denkt. Aso je chawan kondere. Ja. Je verstaan. Met de eerlijke ramasera, we verwacht dat hij te A17 zitten doen aan Tori. Ja. Dat de rest we gaan komen op eten. Maar alle die meluku den toch, bepaald de man. Die behalve A17. Dus zo, tjan de meluku. Sa tjan bedu. Maar dat na beleid. Ja, no? Dat na rookort densa de mijn hari. Fi no verstaan dat de no man. Dus dat die. Isabi toch. Jere no mio leggen een tori uit. En het moet van mijn hart. 2010 bij de NPS'er. Ja. Ja? Ja. Dan front lasa verkiezing. NDP winnie. Ja. Dan tak wo malek deze reden lano bouterse. Dat is een miteje miserefi. Ja. Taki anga charisma daman abi. Ja. Daman ka chare go moro fara wanta koers bij de twee takten. Ja. We lagen goed. Ja. We be boom alasani. Ja. Mitak dus het zou geen verkeerd ding zijn. Maar ik had 1000 jaar spijt. Want dat de man tante Jenny erbij. Dat idee play in de missie. Over kwanseling. Ja. I verstaan. Do no man do noti. Upramiswa losani. Na a volk dis nanga dati. Do architect le nanga mipchi neef. Sado taki. Als ze niet oppassen, gaan ze maar een jaar of 2 zitten. Een jaar of 2. Nee, echt wel. Een jaar of 2. Meneer Potakromofo, nee. Meneer Potti, het kan niet. Heeft u eten thuis nu? Want ik weet hoe ik mijn leven regel. Ik ook. Maar Weet u de mijne ook regel? Zo'n broko edetum zei brodo na kuere. Wacht even hè. Ik wil daarover praten. U wilt niet daarover praten? Oei. ik wil niks horen van u. Wat zegt u? Ik wil niks horen. En waarom wilt u niks horen?
Nasma, de wan was antide, tamaram go boom. No. Ala dat hier, voorlopig, Pascal check ice. Boy, man, je wordt op de woord weer, want dat gaan we nog zien exeten. Ano ala barbari na preseri, sabi to? Zo, dat doe je a ontevredenheid de smada strati. Ja. Die aipiri, die eluko. En mi dat sapta kwang aantal sma e bel mi wan me. Bij bel to kujide. Dat ik fushi wan san di no bu bel mi. Mek mi jere. Dus je verstand dat je is geen koeken ei. Roze geur en maneschijn. Je sabt het op. Like je skoif san podji tarawang. Maar san toki ba letif best skoif podji want i poren, i pora koers en dat na verschil. Ja. Dat na verschil. I kies een koers, i teki abara voor 2 takten. Die je draagt over 3 witje importdekking. Je sabt het op. En toch je kon teki een boomsan abara baka. Daarna seref sano mituera. Ja, maar zeg gaan we, want het arki voorzitter sa de nu, adin toch? Ja. Abe legge tabe wini. Ja. Dat was het dit door gine oorusma toch? Ja. Kom ik eens 8000. Wakti me go. AOV. Wakti AOV prati. 8000 bokisi. 8000. Bokisi. Dan mogo luku. Kanama stort. Kadama storten. 8000. Saremandu. Amoro. Gwere de sa saremandu direct. Ja. De man pura asensi sa chan bogine oorusma toch? De baby 80 jaar. RVI. RVI toch? De ma pureng. Yo aje sa jarusu bijai de ma abi yongo. Kan de dat allemaal bedoel dat keer no. Wo pure en uno die 8000 jaar, wo libe zo. Want dat hebben we ja, want dat is maar botjes 8000 ja, toch? per maand. Ja, per maand. Puru amoni die de oorusma, die sugar de heer libi langa kwe chip op biji traf des mana afoke ba. Dat de tak yere no wan budu de na kondere. Dat me biji chiswansa na fesi. Dat wis mi go do lekker voor mi anatap mi bere. Want te dede, je dede gwa nga yan tapi bere. Je chari bere gwa gudu ye liba baka. Je verstaan. Dat is mij tak, je moet tevreden kan gwe. Maar no moest de so tak je biji, je fos des maar dede je pursa na de mofo. Jullie zijn toch vreed. Utaku. Isabi toch, dat na wisma maniri. De pur dat no sarete. Dat de bijisma, die be bij agronalanti, grondconversie. De konde pour dat toe. Ano kanto. Dus dat want dat je kapadu isap sa de mai douanga agutok. Fa agun een soort sterilisatie. Ja, sterilisatie, ja. Ja toch. De kapadu alibi. Want a jong wan die abelanti grong akambayen. Abijisma die abelanti grong akambayen. Agron is tegen waarde aan de sandati. De koeie poering. Dus dit is duidelijke teken dat je lega volk uit dat je reno. Jullie zijn kippen, ik heb jullie in een ren. Temi jonya do nyang. Dat is. Dat dan tori masargama. Maar ja, abi mai lamsa dape. Iya, abi di madoro na ma abgron tapu. Ja. Tori def tap moro. Iya, tori de. Ma tapu. Wabif tapu. De matak botoro switi ma barim tapu. Ja. So. Archi maluku mana nasa sabayo kormo wetaki grata yidati bewa archunu eni tang archunu want u neka ba I verstaan want if I go boom wo taki maar van ne go boom dan me praxer de bunte di mibe abi de ko jim takruten isabito ya no todo ne mi ano todo watra ne furmi mofo en mi saptaki minanga yo nanga bon furterawa u shoga dat u draag over 7 miljoen importdekking. Dat nou een feit. Je verstaan. En voor zorgen dat je horizont lek borgo van kondere. Zo moet zo voor je serefi zelfredzaamheid. Dat je trusjani na grond pranuasani maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter tapi perceel. Wisa uduchisi broko blek efasang zwarte aardepoti, paranip chi tomati, ipchi bulashi, ipchi atrua, inaf go paranip ser baka, maifika parandat wan oogst esar wan gesen, en kade ika chencha nga birti tu, da birta wan sani sa yunabi,
Dat want dat deka tak mina wan jaja saranama of wan jaja sarana uma. Want zijnde saranang abodem fuja afrukbaar. Met taku grantani. Te want er alesi. En minen na mazar dek na ti gambo. Ay boy. Ja, en if je een karis Sanamang, dan je niet terug door die straat. Je hoort je kondre Sanang kring. Dat je kan nak tapi bosu. Mi nou echte Sanamang. Maar je hebt regering, maar je hebt akondre futang kring. Met dat grantangi en te want er alis baka.